Jonas, we komen voor in de 70ste minuut, oververdiend. We hebben ja, bijna tientallen kansen gehad, als ik dat mag zeggen. En dan krijg je in die 89ste minuut nog een heel zuur doelpunt tegen. Teleurgesteld, neem ik aan? Ja, toch wel een deel teleurgesteld. Ik vind dat we als ploeg heel goede prestaties hebben neergelegd. We hebben heel geduldig gevoetbald, we hebben niet gepanikeerd en we hebben toch de nodige kansen gehad. En tegen een stug geel dat toch kwam om te verdedigen. En, zo zullen er nog 12, 13 wedstrijden dit seizoen zijn. Maar ik vind het knap van de jongens, we hebben heel professioneel mee omgegaan. We hebben de bal laten rondgaan, we hebben geduldig kansen proberen af te dwingen. Maar het is niet altijd even gemakkelijk. Zeker om die laatste pas te geven of dat schot naar doel. Maar we hebben ons spel gespeeld en zoals gezegd, meer dan verdiend 1-0 voorgekomen, 70ste minuut. En dan, hebben we misschien een beetje ons geduld verloren en onze koelte. En dan moeten we nog leren dat we die wedstrijd op dat moment eigenlijk moeten doodleggen en dat we de ruimte die er komen op dat moment meer moeten benutten. Oké, dat is een leerproces dat we moeten doorgaan. We hebben een heel jonge groep. En ik vind, achteraf moeten we kijken, het is heel spijtig dat we die penalty tegenkrijgen. Maar we hebben nog 7-9, we hebben alles nog in handen. Dus alles samengevat moeten we nog positief blijven, denk ik. Heb je de beelden gezien trouwens van die zogezegde penalty? Ik heb ze niet gezien, maar ik heb van verschillende mensen gehoord. Maar op het moment zelf dat gebeurde, wist ik het ook goed genoeg dat er buiten de 16 was. Dat was denk ik niet alleen van mij duidelijk, maar voor heel het stadion. Behalve voor de mensen die verantwoordelijkheid moesten nemen. Het is spijtig dat op dat niveau dat gebeurt. Wij nemen onze verantwoordelijkheid op het moment dat de verantwoordelijkheid moet nemen. En wij halen een bepaald niveau. En dan hoopten we dat door mensen die op dat moment beslissen, dat ook een verantwoordelijkheid nemen en in niveau halen. Maar ik denk het is heel spijtig dat gebeurt. En het zijn zaken die we zelf niet onder controle hebben. Ja, de coach was toch hij was ontevreden over het uiteindelijke resultaat. Maar hij had toch woorden van lof voor jullie op de persconferentie. Over de sterkte waarmee deze groep kansen afdunkt en heel weinig weggeeft. Dat moet toch deugd doen? Ja, ik denk het wel. Als je ziet met enthousiasme dat we de wedstrijd beginnen. We beginnen direct te voetballen voor naar voren toe. We proberen direct de tegenstander onder druk te zetten. Ik denk niet dat zomaar gegeven is. En dan zie je dat de wil er is bij iedereen. Bij iedereen in de ploeg, van de keeper toe tot de spits, dus tot de mensen die inkomen. En ik denk dat dat sterk is van dit Antwerpen. En, we vechten voor een resultaat. We hadden 2 minuten voor tijd, hadden we die resultaat in handen. En ik denk misschien als we, zoals iedereen had gezien, misschien dat we 3-4 minuten normaal overspelen, dat we nog erin zaten om 2-1 te maken. Maar oké. Het is een beetje sneu, maar uiteindelijk we hebben we alles nog zelf in handen. We hebben een goede prestatie neergelegd. En als we zo blijven presteren, dan komen de punten wel. Ja, over 4 dagen al Eupen. Ja, dat blijft, zoals de meesten zeggen, een mede-concurrent. Maar elke wedstrijd is heel belangrijk. Elke wedstrijd kunnen we maar 3 punten verdienen. Maar we moeten uitgaan van eigen sterkte, maar met respect voor de tegenstander. En, ik denk dat Eupen een iets andere wedstrijd zal zijn dan vandaag, hopelijk. Ik denk dat Eupen meer een voetballende ploeg is. En dan zijn er misschien terug mogelijkheden om de wedstrijd goed af te sluiten.